Nou, daar zijn we weer. Seizoen 2 deze keer van de Klimaatnerds. De allereerste aflevering daarvan. Ik zit hier met Rob Valk. Ja. Jij zei eigenlijk, na het hier voor even over gehad te hebben, dat jouw titel, dat je die beter zelf eventjes kan voorstellen. Ja, nou ja, dat zei ik inderdaad omdat ik ben adviseur circulaire economie bij Rijkswaterstaat. Maar het grootste deel van mijn werk werk ik als assistent projectmanager voor een innovatieproject dat we doen, het Circulair Viaduct. Dus zodoende dat ik dacht, nou, dat kan ik meteen zelf toelichten. Oké. En hoe werkt zo'n project dan precies? Is dat iets waar je zeg maar een jaar aan vastzit of 2 jaar aan vastzit? Of is dat gewoon iets wat door blijft gaan? Ja. Of hoe werkt dat? Het verschilt van persoon tot persoon. Nu werk ik zelf ongeveer een jaar aan het Circulair Viaduct. En daarvoor ben ik begonnen rechtstreeks uit mijn studie als trainee bij Rijkswaterstaat. Dus in totaal werk ik hier nu 3 jaar. Okay. Maar voor mij dus een jaar aan het Viaduct ongeveer. En hoe ben je hier dan ingerold, dat je zelf... Nou, ik heb stedenbouwkunde gestudeerd, dus vanuit mijn achtergrond altijd wel een voorliefde gehad voor leefbaarheid, voor ruimtelijke ordening. En bij Rijkswaterstaat gezien hoe we met onze netwerken die we beheren daar impact op hebben. En zo in het traineeship altijd wel functies vervuld die iets met duurzaamheid of met leefbaarheid te maken hadden. En toen ben ik op een gegeven moment hiervoor gevraagd. Dus zo doen. Oké, tof. Een circulair viaduct. Ja. Expand. Hoe moet ik dat voor me zien? Wat houdt het precies in? Nou, we eigenlijk in een notendop. Hè. We hebben hier deze mooie blokken al op tafel liggen. Ja, ik was wel benieuwd. Eigenlijk in een notendop hebben we met 2 partners samen, dus met 3 partijen, Rijkswaterstaat, een aannemer van Atom Blankenvoort en een betonleverancier, Console Spanbeton, hebben een viaduct gemaakt dat je weer uit elkaar kan halen. Demontabel. En we hebben eigenlijk 2 soorten blokken gemaakt. Mm-hmm. Een eindblok en een middenblok. Ja, je mag hem ook bekijken hoor. Ja. En die blokken, kun je zien? Ja. Die kun je tegen elkaar plaatsen. En zo kun je er nog een x-aantal meer gebruiken. Mm-hmm. En op die manier maak je eigenlijk een balk, een ligger. En wat we dan doen is dat we door die blokken heen een staalkabel, een voorspanning noemen we dat, mm-hmm. aanbrengen. En die brengt eigenlijk als een soort elastiek. Dat het bij elkaar blijft. Ja, alsof je er zo een elastiek omheen zou trekken, brengt die eigenlijk kracht zo op die blokken. En op die manier blijven ze bij elkaar. En als ik nou de kracht zou verminderen, dan zie je dat die doorknikt. En als ik weer harder druk. Ja, dus dat is eigenlijk. En het mooie daarvan is dat op het moment dat je die krachten weer afhaalt, dan kun je de blokken ook weer uit elkaar halen. En op die manier maken we dus meerdere liggers en kunnen we ook meerdere liggers naast elkaar maken. Ja. Dus we hebben eigenlijk een dek gemaakt van een brug dat je weer helemaal uit elkaar kan halen. En omdat je het weer uit elkaar kan halen, heb je geen afval meer eigenlijk na afloop. Op het moment dat je het viaduct niet meer kunt gebruiken op zijn huidige locatie. Ja, en hoe zou dat normaal gaan? Hoe zou zo'n viaduct er normaal uitzien? Want dit is natuurlijk een mooie constructie. Ja. Ik heb zelf dan geen idee hoe dat normaal zou werken. Ja, zeg maar traditioneel viaduct, er kan bijvoorbeeld dat zo'n ligger dus niet uit elementen bestaat, maar dat 1 ligger is die in de fabriek wordt gemaakt. Mm-hmm. En wat ook nog kan is dat, dus dan zou je die liggers naast elkaar meerdere plaatsen. Mm-hmm. Wat ook kan is dat je het hele dek, dus de hele bovenkant van het viaduct, in 1 keer stort. Mm-hmm. Dus dan stort dus bijvoorbeeld beton als je een betonnen viaduct hebt, want dit hebben we in beton gemaakt. En het punt daarvan is dat op het moment dat je het viaduct niet meer op die locatie kunt gebruiken, mm-hmm. dan krijg je dat allemaal niet meer uit elkaar. Dus ja. dat zit als 1 geheel aan elkaar vast, ofwel die liggers, maar vaak ook die liggers aan elkaar. En dan moet je dus slopen en dan krijg je een heleboel afval. En nu hoef je het niet te slopen, maar kun je het demonteren. Uit elkaar halen. Ja. En zijn hier al voorbeelden van in de werkelijke wereld die uitgevoerd zijn op deze manier? Nou, wat we dus gedaan hebben is, in het najaar van 2018, uh-huh. Hebben we daadwerkelijk in beton gebouwd als prototype op een werkterrein van een project van Rijkswaterstaat. Okay. Dus dat is eigenlijk de eerste toepassing in Nederland van zo'n viaduct dat ook weer uit elkaar kwam. En is er dan inderdaad ook een plan van, want het is natuurlijk circulair, is er dan ook een plan van, oké, als dit uit elkaar, of als we dit weer uit elkaar gaan halen, wat gaan we er dan mee doen? En ook zit daar een bepaalde tijdspan aan, misschien met het afwaarderen bijvoorbeeld, dat er misschien, neem aan dat er allemaal plannen achter zitten. En,
Nee, er zitten ook een heleboel vragen achter. Wat je ziet is dat de ontwikkeling richting circulaire economie, die zijn we echt nog met z'n allen aan het maken. En ook in het programma dat Rijkswaterstaat heeft om circulair te gaan werken in 2030, richten we erop dat we samen met partners innoveren en ook experimenteren. Mm-hmm. Dus het heet niet voor niks een prototype, dus niet alle antwoorden zijn meteen beantwoord op het moment dat je het prototype klaar hebt. En als je dus kijkt naar die herbestemming, noemen we dat eigenlijk, van wat doe je nou met die blokken als ze weer uit elkaar komen? Waar gaan ze dan naartoe? Wie kan ze weer gebruiken? Mm-hmm. Zijn we nu in gesprek met verschillende partijen geweest om te kijken waar het viaduct nadat het is gedemonteerd weer gebruikt kan worden. Ja. En die gesprekken die lopen nu nog. We hopen er wel op dat we binnenkort kunnen gaan aankondigen waar het viaduct opnieuw weer in elkaar gezet wordt. Is er nou veel interesse en van welke hoek is dat? Is dat binnen overheid bijvoorbeeld? Of is dat van andere marktpartijen? Of hoe moet dat? We hebben dus in de eerdere fase, toen we dat kenbaar hebben gemaakt, van we hebben binnenkort, dat is dan inmiddels nu, een viaduct dat uit elkaar is. En dat hij is vorige week en de week daarvoor is hij gedemonteerd. Mm. Dus we hebben ook zeg maar redelijk vers van de pers het nieuws dat in ieder geval de elementen weer uit elkaar gaan. En in oktober, november, dan gaan we alle resultaten, alles wat we geleerd hebben, openbaar delen. Ja. Maar die interesse, die was dus in die eerdere fase zeker al wel. En dat is eigenlijk verschillende partijen geweest. Er waren zowel andere opdrachtgevers, dus bijvoorbeeld overheden wat je zegt, die wel op zoek waren naar een plek waar ze het konden toepassen. Ja. Maar er waren ook marktpartijen die zeiden van, wij hebben een project en wij zelf of onze opdrachtgever vindt het belangrijk om te verduurzamen. Kunnen wij misschien niet jullie viaduct... Ja, precies, om aan te sluiten op die ambities eigenlijk die zij dan ook hebben. Oké, is interessant. Nee, want dat is dan niet met viaducten, maar ik ken zelf ook een partij die heet New Horizon. En die houdt zich heel erg bezig met gebouwen, met urban mining. Dus het zorgen dat in de stad allerlei materialen opnieuw gebruikt worden. En wat hun bijvoorbeeld, waar hun bezig tegenaan lopen, is dat er eigenlijk geen toevoer is, of heel weinig toevoer is, van donorgebouwen, zoals zij het noemen. Ja. Dus ik denk dat zo'n soort initiatief, alleen dan op een ander vlak, maar dat wel heel belangrijk is, dat daar meer in open komt te staan, zeg maar. Ja. Ja, hoe ik het zelf denk zou omschrijven is van, zo zien wij circulaire economie ook, van je moet aan de invoerzijde, zeg maar, iets doen. Dus nu gebruiken we heel veel primaire materialen, dus nieuw gedolven materialen uit de natuur eigenlijk. Ja. En dat kunnen we niet eeuwig zo volhouden. Nee. Dus daar moet je iets aan doen, dus die primaire materialen verminderen, bijvoorbeeld vervangen voor secundaire materialen, wat zij bijvoorbeeld ook doen. Vervolgens heb je eigenlijk het gebruik en daar richt dit concept zich meeste op, omdat in die gebruiksfase heb je eigenlijk een heleboel waarde tot dat punt gecreëerd en die waarde die wil je zo lang mogelijk vasthouden. Dat is ook een belangrijk aspect binnen de circulaire economie, dat je die waarde behoudt. En dat doen we hier eigenlijk doordat je zo'n element, je hoeft dat niet te slopen, dus de waarde die hier al in zit met het wapeningstaal, met het beton, die blijft behouden en die kun je telkens weer opnieuw gebruiken. In plaats van dat je dus na één gebruikscyclus je hele viaduct zou moeten slopen. En om hem af te maken, dus dan heb je die inputzijde gehad, dan heb je dit is dus vooral de gebruikstermijn. Dan ook aan de outputzijde, zeg maar, daar wil je de cirkel weer sluiten zodat die weer rond wordt. Dus aan die zijde wil je uiteindelijk geen afval meer, zeg maar. Ja. En zijn er nog andere projecten of ideeën om zeg maar verder hierop te gaan op deze tour, zeg maar, van dat circulaire gedachtegoed? Zie je dat terug, dat er ook energie voor is, zeg maar, om daarop verder te borduren? Nou, ik denk eigenlijk tweeledig. Enerzijds specifiek op circulaire viaducten of bruggen. Ja. En anderzijds in de breedte. Dus Rijkswaterstaat heeft de ambitie om in 2030 circulair te werken. Dus dan willen we eigenlijk die drie stappen van primaire materialen, van waardebehoud en van geen afval meer. Die willen we eigenlijk, dan willen we die cirkel gesloten hebben. En dat willen we in 2030 in onze werkprocessen en in onze contracten hebben zitten. Zodat dat naar partijen waarmee we... Ja, dat is best wel vlot. Maar aan de andere kant, als je ambities hebt, moet je ook wel ambitieus zijn. Anders dan, eens.
En, en zie je dat het dan, want het is, we komen hier aan en het is echt een enorm gebouw. Ik zit hier natuurlijk nu met jou. Ja. Maar heb je ook het gevoel dat het echt, zeg maar, breed gedragen is? Dat het organisatie breed is, dat hier over nagedacht wordt? Of dat het nog klein is, zeg maar? Nou, de, zeg maar, de ambitie, die, die is ook door ons ministerie, het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat, en vervolgens door Rijkswaterstaat op organisatieniveau neergezet. Dus Rijkswaterstaat heeft als organisatie die ambitie voor 2030 circulair werken neergezet. Net als dat we in dat jaar ook energie neutraal willen zijn. En wat je vervolgens ziet is dat het natuurlijk tijd nodig heeft om dat te ontwikkelen en door de organisatie te verspreiden. Ja. En dat is inderdaad, ja, dit is al een groot gebouw. We werken in Nederland met 9000 mensen bijna. Maar het is niet meer een klein dingetje dat ergens in een achterkamertje gebeurt, zeg maar. Je ziet dat de inzet juist is dat het op allemaal verschillende plekken in de organisatie moet gebeuren. Omdat het uiteindelijk eigenlijk het nieuwe normaal moet worden in de organisatie. Ja. Dus zelf werk ik bijvoorbeeld aan het circulair viaduct. Werk ik vanuit het team Circulaire Economie. En dat is een groep specialisten, die zitten een soort van op één plek. Het zijn ongeveer 10 mensen. Maar zo zijn er op verschillende plekken specialisten en op allerlei plekken mensen die het al aan hun eigen werk en aan het werk van hun collega's aan het verbinden zijn. Dus op die manier zit het wel best wel verspreid door de hele organisatie al. Oké, en zit er ook een soort van, is daar ook een soort coördinatie in? Of een soort van meeting? In allerlei vormen, zeg maar. Wel, dus ja, ja, dat het echt, ja, met zeker elkaar een draad heeft. Ja, dat is mooi, want het is ook altijd interessant om te zien als je kijkt naar een organisatie, van in hoeverre gaat het nou echt door? Want voor sommige organisaties is het een plaatje van het is mooi en we hebben ambities en we willen dat op een bepaalde manier invullen. Dus daar kan een heel groot verschil in zitten natuurlijk, of dat gaat om ledverlichting, bij wijze van spreken, als in grote stappen. Maar als ik hier bijvoorbeeld binnenloop, dan krijg ik al wel gewoon gelijk een gevoel van, daar wordt hiermee aan de slag, is hiermee aan de slag, zeg maar. Dus dat is wel interessant. En je zegt dus, met jouw afdeling is dan met 10 mensen. Wat willen jullie verder? Is het, zeg maar, dus dit project waar alleen op gefocust wordt? Of zijn er... Nee, die 10 mensen, dat is, zeg maar, een team dat zich richt op expertise rondom circulaire economie specifiek. En we hebben als Rijkswaterstaat een impulsprogramma circulaire economie. En daarin werken we nu eigenlijk toe naar wat is er nodig om in 2030 circulair werken in de praktijk te kunnen hebben. En zoals ik al zei, van daarvoor moeten we innoveren en experimenteren. En een van de dingen daarvan is dan bijvoorbeeld het circulair viaduct. Dat is dus duidelijk een innovatief experiment eigenlijk. Ja, dus waarbij ook, we het ook echt in de praktijk. Ja, waar je het echt in de praktijk brengt. En bijvoorbeeld andere voorbeelden is dat we ook in de bedrijfsvoering, want je zei net hier in het gebouw of met LED bijvoorbeeld, bijvoorbeeld circulaire catering. Maar ook, we hebben bijvoorbeeld een tijd terug een kantoor van ons, dat kwam op een locatie te staan waar dat door aanpassingen moest verdwijnen. En toen is dat ontmanteld in plaats van gesloopt en zijn die materialen weer gebruikt voor een nieuw te bouwen gebouw. En we hebben bijvoorbeeld ook op het project waar het viaduct getest is op het bouwterrein, dat project heet de Revensluis. Dat is een project van Rijkswaterstaat, onder andere met andere partijen. En dat is dus een sluis en die heeft een bediengebouw. Alleen op termijn verwachten we dat sluizen op afstand bediend gaan worden. Dus dan heb je dat gebouw eigenlijk niet meer nodig binnen misschien wel 10 jaar, bij wijze van spreken. Ja. Dus daar is toen al gekeken om dat bediengebouw zo te ontwerpen dat je, zeg maar, het deel waar vandaan de sluisopzichter zit, zeg maar, dat je dat op termijn kan weghalen en dat dan kan worden gebruikt als woning. Dus het is echt een stap vooruit denken vooral. Dat je, in dit voorbeeld wel. En dat doen we in feite met circulair viaduct ook. Ja. Maar wat ik vertelde van die input, gebruik, output, of waar je die cirkel weer sluit, zeg maar. Je moet op al die aspecten gaan kijken natuurlijk. Ja. En wat zijn nou nog de meest brandende vragen, obstakels, dingen waarvan je denkt van, dat zijn nog de dingen waar we, wat je zegt net, er zijn natuurlijk een heleboel vragen bij zo'n, bij experimenteren eigenlijk, want dat is eigenlijk waar het op neerkomt. Wat zijn die dingen waar nog grote vragen bij zitten, waar nog antwoorden voor nodig zijn? Nou, misschien is het dan wel weer leuk om hem weer wat klein te maken op het eigen voorbeeld, hè, van het viaduct. Ja. En wat we bijvoorbeeld
we hebben nu met het viaduct, met het bouwen van een prototype, gefocust op dat dek wat ik net omschreef, dat uit die modules bestaat. En ook de onderbouw, zeg maar, dus het deel waar die op rust, eigenlijk de landhoofden noemen we dat, dus dat is waar het dek op komt te liggen. Die hebben we nu op de bouwplaats bijvoorbeeld van stalen damwanden gemaakt en die kun je gewoon weer uittrekken, dus die kunnen dan weer ergens anders gebruikt worden. Mm-hmm. Maar daar is in een vroege fase bijvoorbeeld wel over nagedacht, hoe zou je dat nou ook, als je hem niet op een bouwplaats test, maar als je hem echt ergens in een netwerk wil toepassen, hoe zou je dat dan willen doen? Of als je asfalt wil toepassen, je kan je misschien voorstellen dat als hier die voegen tussen die elementen zijn en je legt de asfalt overheen, dan moet je misschien dat asfalt een keer vervangen. Hoe doe je dat dan zonder die onderlaag te beschadigen? En vervolgens, als je de elementen weer uit elkaar wilt halen, hoe doe je dat dan als er nog weer asfalt op zit? Zeg maar. Dus zo zijn er technisch sowieso voldoende uitdagingen. Ja, precies. Echt om nog door verfijnen, te ontwikkelen. Gewoon om het nog niet meer circulair en, te maken. En dat sluit ook juist wel weer aan bij wat we gezegd hebben van we delen de ervaring en de kennis die we hiermee opdoen, delen we juist open. Omdat het ook een uitnodiging en een aanzet naar andere partijen is om aan te sluiten bij die ontwikkeling en ook daarop door te gaan ontwikkelen. En ja, dus dat hebben we juist bewust in gezamenlijkheid getrokken. Ja, want daar zei je net al iets over eigenlijk. Ja. Open, zeg ik al automatisch. Maar dat is eigenlijk niet per se vanzelfsprekend dat alles, zeg maar, gegeven wordt aan het publiek natuurlijk. Het is misschien iets logischer vanuit een overheidsinstelling, maar dat is ook niet overal over de wereld zo dat je zomaar informatie krijgt. Klopt. Dus gaat het dan over de technische uitwerking letterlijk van hoe dat dan in zijn werking is gegaan? Of wat wordt er precies ook? Ja, ook. Nou ja, we hebben eigenlijk gezegd van, met het circulair viaduct heb ik het dan over, hebben we eigenlijk gezegd van, omdat wij er nu als Rijkswaterstaat, nadat die marktpartijen zelf al een eerste voorinvestering hadden gedaan door met dat ontwerp aan de slag te gaan, door partners te betrekken, hebben wij uiteindelijk geïnvesteerd in het bouwen ook. En daarbij hebben we gezegd van, dan willen we wel ook dat die kennis breder bijdraagt aan de doorontwikkeling richting een circulaire economie. Nou ja, je zei het net zelf al, 2030 dat is best wel snel. Op het moment dat je je kennis met meer partijen deelt, dan kun je ook samen sneller stappen zetten. Ja, even sneller accelereren. En dan kun je op elkaar voortbouwen. Uh-huh. En dat is gelukkig ook iets dat juist onze partners van Atom en Blankenvoort en Spanbeton dus ook hebben overgenomen. En waar zij ook achter staan nu we samen het prototype gebouwd hebben. Dus we gaan, zeg maar, die technische uitwerking delen. Maar we gaan ook onze evaluaties over hoe dit traject doorlopen hebben bijvoorbeeld delen. Ja, ja. Oké. Okay. Want ik ben zelf natuurlijk eigenlijk nog een student. Hoe zit dat? Want ik zit bijvoorbeeld te denken van dit is heel interessant om dat ook op studies bijvoorbeeld, dat je daarmee aan de slag gaat, dat je dat bijvoorbeeld als casus aanpakt. Ik zou wel benieuwd zijn van hoe zou zoiets in zijn werking gaan? Is er ook, zeg maar, zijn er bijvoorbeeld gastdocenten of dat soort dingen vanuit de Rijkswaterstaat die daarmee aan de slag zijn bijvoorbeeld? Mm. Want dat zou dan een slag verder zijn. Je stelt het nu natuurlijk open, maar ik ben dan gewoon benieuwd naar of daar... Ja, ik durf dat zo... In mijn eigen praktijk ken ik zo geen voorbeeld, maar ik kan me haast niet voorstellen dat het niet gebeurt. Zo is, ja. Ja, ik weet wel dat er collega's zijn die zowel bij een onderwijsinstelling werken als bij Rijkswaterstaat. Ja, precies. Dat zie je sowieso al die koppeling, zeg maar. En je ziet ook dat rondom het open delen, rondom dit concept, hebben we een open leeromgeving opgezet, waarin we dus andere partijen hebben uitgenodigd om ook hun kennis en concepten over circulaire bruggen en viaducten te delen. En dat was dus ook vanuit hetzelfde perspectief bewust een uitnodiging aan andere opdrachtgevers, andere marktpartijen, maar ook aan kennis- en opleidingsinstellingen. Zeg maar. Interessant. Ja. Heel interessant. Vanuit jezelf, want ik trek het ook wel heel graag naar de persoon zelf toe. Hoe zou je zelf, misschien vanuit Rijkswaterstaat, maar misschien ook vanuit Nederland, mag je zelf beslissen hoe je het kijkt. Hoe zou je dat willen zien? Vanuit circulair perspectief, denk ik dan. Wat zou je anders willen zien? Of heb je daar bepaalde dromen of wensen over?
Ja, nou, ik vertelde al in het begin dat ik een stedenbouwkundige achtergrond heb. Dus van daaruit bekijk ik dingen ook wel in zijn ruimtelijke context, zeg maar. Precies, vanuit die bubbel, ja. En wat ik bijvoorbeeld hele mooie voorbeelden vind van Rijkswaterstaat is bijvoorbeeld het programma Ruimte voor de Rivier. Ik weet niet of dat... Ja, dat komt bekend voor. Dat er inderdaad, in plaats van dat alles dicht gekaderd is, dat er ook bepaalde plekken zijn, retentiegebieden, bergingen, die ervoor zorgen dat er ook bepaalde ruimte is, geloof ik. Ja. En ook dat er bepaalde recreatiegebieden zijn. Nou ja, dat vind ik precies het bijzondere daaraan. En dat is ook mijn bruggetje naar bijvoorbeeld circulaire economie. Is dat in dat programma Ruimte voor de Rivier is het bewust de combinatie gezocht tussen waterveiligheid, wat vaak inderdaad door rivierverbreding of een nevengeul bijvoorbeeld kon worden gerealiseerd, met andere waarden die je in een gebied kon creëren. Dus bijvoorbeeld bij Nijmegen hebben ze een nevengeul aangelegd. En daar is nu ook allerlei recreatieruimte omheen ontstaan, die zeg maar weer waarde en kwaliteit toevoegt voor dat gebied. En dat geldt ook met circulaire economie. En dat is wel wat ik dan persoonlijk mooi vind, op het moment dat we meerdere waarden kunnen gaan creëren met de infrastructuur die we realiseren. En dat kan ook kleiner zijn, bijvoorbeeld dat we nu aan het onderzoek, of aan het onderzoeken niet alleen, maar ook al aan het uitwerken zijn, aan het toepassen hoe je biomassa, dus bijvoorbeeld uit gras in onze bermen, kan winnen. Dus je kunt het maïsel uit onze bermen gewoon wegmikken, bij zo'n spreken. Of je kan de waarde daarvan inzien en het als biomassa gebruiken. Ja. Dus zo zijn er heel veel plekjes, groot en klein, waar je meerdere waarden tegelijk kan creëren. Dus echt die waardecreatie. Ja, dat vind ik wel het uitdagende. Dat vind ik een hele mooie. Heb je zelf nog dingen die je naar voren zou willen brengen? Wat ik nog altijd wel mooi vind om te vertellen. Ik ben zelf ook een techneut van de achtergrond. Mm-hmm. En dan heb je zo'n circulair viaduct. Daar heb ik nou ruim een jaar aan mogen werken. Ik zeg ook bewust mogen werken. Mm-hmm. En dan, je hebt heel snel een neiging om dat technisch te beschouwen, zeg maar. Mm-hmm. Maar wat mij wel heel erg is opgevallen, is dat ook onze manier van samenwerken met die drie partners in gezamenlijkheid. Mm-hmm. Waarbij je merkte dat alle drie de partijen heel graag dat prototype gerealiseerd wilden zien. Mm-hmm. Dus vanuit die gezamenlijke ambitie opereren, dat heel erg heeft bijgedragen aan het succes van zo'n project. We hebben eigenlijk binnen een heel korte tijd van een schetsontwerp uitgewerkt tot een uitvoeringsontwerp en dat gerealiseerd. En nou, ik heb bijvoorbeeld gezien dat we bij partijen elkaar hebben geholpen op wat je misschien traditioneel de ander zijn rol zou vinden, zeg maar. Ja. Help je elkaar. Elkaar dat goed je, aanvullen ja, in de dingen die je nog elkaar, niet snapt of weet. Ja, dus enerzijds heeft ieder zijn eigen rol, maar anderzijds kun je elkaar ook heel erg aanvullen. En ook in zo'n circulaire economie, als straks misschien nog wel weer een andere partij dan waar we nu mee hebben gewerkt, dit element wil gaan gebruiken voor het volgende viaduct, dan moet je ook op de juiste manier weten samen te werken, om dan dat element toe te passen. Want anders dan zeg je, ja, vertrouw dat niet, want dat is van hem of haar. Ja. Dus juist die samenwerking vind ik ook wel echt een belangrijk element om nog te benadrukken hoeveel impact dat heeft om zo'n innovatie richting circulaire economie te versnellen. Ja, en dat stelt bij mij eigenlijk nog wel een vraag op. Hoe zit het eigenlijk met het eigenaarschap? Op het moment dat het naar nieuwe partijen gaat, is er dan, van wie is het? Ja. Hoe wordt daarmee omgegaan? Is daar al? Nou, dat is typisch een vraag van nog een heleboel vragen rondom zoiets. Zeg maar. Maar we hebben er nu met het prototype nog voor gekozen om het zo af te spreken dat het prototype na afloop van bouwen, monitoren, demonteren, eigendom wordt van Rijkswaterstaat. Mm-hmm. Dus als we straks het project afronden, dan is het prototype van Rijkswaterstaat. Mm-hmm. Maar ook al in die open leeromgeving die ik noemde, daar wordt bijvoorbeeld al nagedacht van welke andere businessmodellen. En dan heb je bijvoorbeeld misschien wel een bridge as a service, bij wijze van spreken. Ja, bridge as a service, die vind ik ook mooi. Ja, dus daar wordt dan nagedacht van, heb je andere modellen nodig om die circulaire economie ook verder te stimuleren. Ja. Dus het prototype wordt nog van Rijkswaterstaat, maar wordt zeker al nagedacht over hoe je ook daarmee... Heb je ook wel al gedacht hoe leuk die afkorting is? Baas. Baas, ja. Dat is wel een mooie. Ja.
Ja, het is een prachtig project en ik hoop eigenlijk dat er velen zoals deze zullen mogen komen in de toekomst. En ja, ik vind het prachtig dat het al gebeurt in die zin. Ja, en ik hoop dat we er inderdaad meer van horen ook. En ik ben benieuwd. Dan denk ik dat we het gaan afsluiten. En dan wil ik je heel erg bedanken voor het gesprek. Graag gedaan. Dank je wel.